nou, de boegel die mag het dit stukje schijn. En de Hilstreet die mag het dit schijn. En de commissie van Ibelaan die mag het dit schijn. Je moet het een beetje praktisch houden. Je krijg straks even een poederalje mee. Je krijgt mofkes mee. Een grieperuiteraard. En we willen graag dat je hem straks even bij ons melden. Dat we even op de plattegrond even een gebied aanwijzen dat we net al hier op hetzelfde hoekje komen. Het is goed om hier te wezen, maar ik met Amy, met de binnenburgemeester, want vorige keer toen zei ze, als ik dus binnenburgemeester word, dan wil ik iets doen aan het zwerfafval. Nou, dat komt helemaal goed uit. Want nu gaat iedereen aan de slag. Juster ga ik maar haar naar Ije West. Het hele dorp Ije is hartstikke schoon geworden. Daar konden we helemaal niks meer vinden. Nou, ik verwacht ze dus hier aan dat we helemaal niks meer vinden kunnen. Maar daar blijft het net bij, want we gaan juster zijn. Hoop je echt dat het zo blijft. Ik hoop je dat al die containers die er staan net al te vol komen, want dan luidt het net vol. Kijk, ik heb wat! Nou, kom maar op. Oh, kijk, je er is twee vuil. Oh, kijk. Dat is Hey, kom eens! Een hele vette grote stok! Kijk wat ik heb gevonden! waar. Nou, dat nemen we mee. Doe maar, jongens. Hartstikke idee! Weg groen mee! Zo, We hebben nog wat, Hein! Nog wat! Kijk wat ik voor rook zag! Hoe kan mama? Kijk even heen! Eigenlijk is het natuurlijk triest dat er zo volle lijdt, maar voor deze actie is het wel leuk dat je zo volle mogelijk vindt. Ja. Langs de weg wordt wel aardig wat afval weggegooid. Blikjes en plastic. Zo uit de auto. Zo uit de auto. Ja. Zelfs met vuurwerk gaan we hier nog. Dus wat dat betreft kun je alles vinden. Maar we zitten er even verder, waardoor ze er wel leuk kunt doen. Oké. Ik denk dat het een waterskot is. Misschien van een jongetje die dat net meer wil hebben, want het ligt wel babyspel. Wel zeggen. Ja, dat is waar. Inderdaad. Nou, nu moeten we er straks. Mag nou een suiker? En die komt allemaal uit van mij.